overal bij. Who old are you? I am 12 years old. How is your brother? Godver. Zullen we samen huiswerk maken? Liever hou ik Steve gewoon voorlopig bij Idris weg. Steve, het zit goed zo. Je hebt mooi haar. Je hebt daar mazzel mee. Je hoeft er niks aan te doen. Echt niet dat ik haar ga helpen om er mooier uit te zien voor mijn broer. Doei. Er staan allemaal foto's op Klikker van knappe jongens. Hey, Sissy. Hoi. Hoi. Blijf uit Steve haar buurt, oké? Okay? Zoals gezegd. Jij valt niet eens op Nederlandse meisjes. En Steve is jonger dan dat jij bent. Ik bedoel, wie valt er nou op Steve? Wat ben je aan het drinken? Waarom is het roze? Steve! Hoe gaat het met je scooter? Nou, wel goed. Jij bent toch ook een meid? Wil je ruilen? Nee. Heb jij altijd trek? Ik wou gewoon van iedereen, maar kijk, dat is juist het probleem. Want ik dacht echt dat het iets zou kunnen worden tussen ons. Zullen we zo meteen naar boven gaan, alsjeblieft? Ja, straks. Ja? Jij bent dat ding toch niet aan het opvoeren? Nee, ik moet jullie eigenlijk wat vertellen. Wat dan? Idris vertelde mij dat hij jou leuk vindt. En Steve vertelde mij ook dat zij jou leuk vindt. Ik weet dat ik het had moeten zeggen, maar... Ik bedoel dat Ebro het heeft gedaan omdat ze mij niet kwijt wil als vriendin. Hoi. Hoi. Hey, jij vindt mij leuk. Laten we dan nu maar gaan zoenen? Misschien was het gewoon meer dat jij per se een vriend wou en niet per se Idris, snap je? Misschien moeten wij verder kijken. Wat dacht je van Nick? Jairo dan? Nee, Milan misschien? Oké. Misschien vond ik Idris daarom ook wel leuk. Ik zie Steve liever blij dan verdrietig. Maar hoe awkward als je beste vriendin en broer iets zouden krijgen. Toen Idris gewoon een beetje met me ging flirten, toen vond ik dat best wel leuk. Steve vond het best wel erg dat ze verliefd was op Ebro's broer. Al is Milan dan wel mijn pleegbroer. Maar toch. Ja, weet je, het stomme is, je kan gewoon echt niet uitzoeken op wie je verliefd wordt. Zij hallo, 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 hallo.